Marcel ook al hier aan. Zou het zo goed kersten? Dan, zeg maar. Ja? Ja, oké. Tim en dan Hans? Ja. Okay. Ja. Hier is BNN Riemersma en Arno Posma! Going nowhere and I'm going fast. I should find a place to go and rest. I should find a place to lay my head tonight. Every morning there's another star. Every morning it's so hard. Guess I'm running scared. Guess I'm running on empty. Mister, can you help me? 'Cause it seems I've been led astray. I keep searching for an answer far away. Won't you help me? You gotta slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Do you think I'll ever learn? I used to be without concern. All I ever do don't seem to free me. Mister, can you help me? 'Cause it seems I've been led astray. I keep searching for an answer today. Won't you help me? You gotta slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Slow down, brother. Slow down, brother. Slow down if you can't go on. Arnold Posma, hij is live bij ons in de studio. En wat heerlijk dat die man weer bij ons is. In de allereerste uitsturing van Simmer Radio van dit seizoen. En wie jij er wat mij betreft wat een oorgeloerd van hem, had ik het zei Arnold. Had ik dat een beetje goed? Het is wat oorzaak. Ja, het is wat oorzaak, maar dan bloot ik leuk, hè? Are you reinventing yourselves? Ja, nee, je weet, ik ken je wel stingen, je mooi hele leuke nummertjes van de bouwen. Ja. Dat is van mij een beetje voor op het podium. Ja, ja. En omdat ik alles leuk vind, alle muziek leuk vind, is het juist zo leuk om mooi dit soort dingen, mooi bijzondere dingen, mooi radio en dingen werd meestal echt luisteren. Ja. Om dan, dit soort muziek te doen. En dit is echt oors, hè? Want mijn gitaar is ik ben heel oors dan de vorige hier weet je, mijn Remco. Nee, wie denkt zo natuurlijk maar Remco, dat zult ik. De best een beetje verschrokken, hè? Maar als je die reactie die er vorig hierop kwam, die vind je natuurlijk wel echt geweldig. Hè? Ja, maar dat hier ik net verwachten. Nee. En dat hier hem kunnen verwachten. En ik denk... Nee. Ik kiet wel op inzetten trouwens, ja. Maar. Hoe volle trouwens? Hoe volle? Ja, dat kijk ik wel. Maar ik vleer nou nog naar de Bahamas. Dus, Maar kunnen we dat nog delen? Ja, zeker jongen, gaan we daar nog. Nee, maar waar verwacht je dat wel verwachten? Maar hoe kun je dat verwachten? Ik bedoel... Nee, dat weet je net. Dat is gewoon heel moeilijk te zeggen. Ja. Hè, maar ik hier juist voor het idee om een beetje gas waarom. Ja. En dan... Ja, maar er woest er wel wat meer, maar dan moet je er meer investeren. Van misschien dan man... maar ik ben misschien nog een skieter, dus... nee, maar... Nee, ik hier echt het idee van we gaan even een beetje gas waarom. En dan, het is elke sneurt jong, elke vreet jong. Ja. Hetzelfde, ja, elk feestje er wel los. Maar het is, je komt we worden thuis en altijd datzelfde gebeuren. En dan denk je van, misschien maar weer een beetje gas waarom. Even de zin op het oor zetten. En dan komt soks op je paard. Ja. Ja, en maar... dat jouwt wel weer zo'n boost. Dan Wat is er nou verloren dan? Huh? Wat is er nou verloren dan? Nou, dat je zo'n boost krijgt, mooi ik dan bij die. Dat snap ik, maar de bloost jongens, voort nou. Ja, omdat je wordt vregen en je krijgt heel veel spontane reacties op zo'n single. Ja.
Ja, we heel nieuwsgierig naar binnen, hè? Want nou, toen ben je hier in West, Omroep Friesland West. Ben er ook ineens hele oren optredens op die een paard kwam. Waarvan je dacht van, nou, dat is nooit af. Wel dwarpen die je dan jongen hebben en dan zei je van, dat is ik leuk, buus op feest, wist je wel? Ja. Maar om nou te zeggen dat ik nou ook bij Jortsma op kantoor kom als jongen, of ik zit bij Maxima en Alexander, nee, dat is net weer. Nee, maar de bruiloft, nou, zij kreeg dan ineens het, was het nog een keer wel, of nog een keer. Vorige week heb ik een bruiloft die. En daar wie ik vregen om, na het jaar wordt, in het kerkje, heel smoek. Ja. Om daar direct naar het tekenen van het boek, om dan dat versje ervan. En die akoestiek is in het kerkje, dat is natuurlijk fantastisch. Ja. En ik ben zelf wel heel nuchter ongelui, maar dit heeft mij wel... Ik hier de keepervel van. Zo krijg je een zwet in de panty, hier nog een. Ja, vooral in de panty. Ja. Maar wist, het bruidspeer en we hebben jongens allemaal gaan praten en we hebben alle drie hetzelfde gevoel. Nou, ik zei, wist dan klappen het gewoon. Ja, precies. En is klaar. Ja. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.